Hoe Zeeuws is de Zeeuwse knop? Op weg naar de deskundige in Arnhem-Huiden. Wij zijn gespecialiseerd in Zeeuwse streeksieraden, dus ook in de Zeeuwse knop. Ik weet er best veel van, het is ook mijn hobby. En ik heb zelfs een boek geschreven hierover. En het antwoord op de vraag zou ik binnen aan je willen vertellen. De oplossing ligt voor het grijpen. Zo, we zijn nu in de werkplaats en hier ligt het antwoord op de vraag. Van oorsprong was wat wij nu de Zeeuwse knop noemen, dus helemaal niet Zeeuws. Hij werd in de 17e, 18e, 19e eeuw in hele grote delen van Nederland ook gedragen bij diverse streekdrachten. Maar doordat die drachten verdwenen of dat de mode veranderde, ging die knop daar uit de mode. Maar in Zeeland daarentegen bleef die knop onverminderd populair. Dus toen ging het Zeeuwse knop heten, omdat de leveranciers die veelal buiten Zeeland waren, die gingen die dus produceren. En ja, op een duur alles ging naar Zeeland toe. Maar de Zeeuwse knop is eigenlijk dus van oorsprong niet Zeeuws. Niet Zeeuws? Maar waarom hoort het dan toch bij het Zeeuwse DNA? Omdat dit sieraad in diverse vormen al generaties lang de Zeeuwen heeft gesierd. Dat is mooi. Toevoegen aan de database.